Simmerleefde. Skreun terug Jurjen van der Meer. Simmerleefde. Ik denk wie net vaak meer om die. Het is ook al wat jaren her, maar in de schoolagenda, Lise krijgt die namen weer. Wist nog van die warme simmer, jongens, dan weer het zo stil en zo. Dat we dan te jaren roen, soms onteffen bij de poel. En dat maas om jou wachten, vaak op die te wachten stie. Het wie alleen nog om dat fietsen, daar doe graag naar squallegie. Ik hoor zo jenstig maar die praten, zoals die weet ik geen een. Dat wist mijn eerste grote leefde en doe samen wie het dien. Wist, er kwam oren famkes, want de klok die tikt terug. Maar mijn head viel nog die warmte, als ik die oud agenda show.